Als jij inderdaad ergens op een plek zit en je wordt gepest en getreiterd, dan kan ik me voorstellen dat je weg wil. Dus, en als daar behoefte aan is, dan vind ik het fijn dat er mensen zijn die daar een steentje aan bij kunnen dragen. Moet kunnen, toch? Maar alleen jammer dat ze worden weggepest van de locatie waar ze nou zitten. Ja, dat ligt denk ik aan hoeveel klachten er komen per persoon. Hè. Als er echt heel veel klachten zijn, ja, dan is het denk ik wel nodig. En het is niet zozeer dat het dan vanuit onze kant komt, maar van meer uit de groep zelf. Als je homoseksueel bent en je zit in een extra verdrukte hoek, ja, dan denk ik dat daar wel een andere opvang gevonden kan worden. Ja, als er bedreigingen zijn, lijkt me dat niet meer dan logisch eigenlijk. Het is toch altijd weer die negatieve aandacht, weet je, die asielzoekers krijgen. Terwijl er zitten ook genoeg mensen tussen die gewoon normaal hun leven leiden, waar niemand last van heeft. Dus ja, het is een heel moeilijk onderwerp, ja. Maar dat vind ik met het hele vluchtelingenverhaal vind ik een moeilijk onderwerp. En ik zeg eerlijk ook, daar valt eindeloos over te discussiëren. Dus ik vind het heel lastig. Heel erg lastig. Gelijke rechten toch? Ieder moet gewoon onder één dak kunnen wonen. Of niet?